Goedenavond, welkom bij Scheldemondig. Vandaag een speciale gast in de studio, namelijk Dr. Dirk Rootzand, mijn voormalig geschiedenisdocent. Meneer Rootzand, zou u wat kunnen vertellen over uw verleden, waar u vandaan komt, wie u nou precies bent? In het kort, mijn naam is Dirk Rootzand, ik ben 59 jaar. Ik ben getrouwd met Maaike, heb 4 kinderen, Hilde, Dirk, Aafke en Teun. En wonderwel zijn ze alle 4 in het onderwijs terechtgekomen. Ik denk dat er iets fout is gegaan in DNA. Daarnaast ben ik docent op het Lodewijk College, voorheen ook op het Zelbrust College en nog eerder ook op het Peters Hondies enzovoort. Dus de scholen in Terneuzen heb ik eigenlijk wel grotendeels gezien. Daarnaast heb ik natuurlijk altijd interesse gehad in geschiedenis, en dus vandaar ook mijn studie geschiedenis en ben ik van daaruit verder gegaan. Mijn ouders komen trouwens uit de Biesbos en die zijn uiteindelijk in de begin jaren 60 naar hier toe gekomen. Dus dat is een beetje mijn achtergrond, in het kort. Ja, nou dat is hartstikke interessant. En wat was nou eigenlijk die trigger om dan geschiedenis te gaan studeren? Ik denk dat het er al een beetje vroeg in zat. Ik had vroeger, als ik naar oude steden ging, en dan vond ik met name de Zeeuwse steden, dat vind ik nog steeds prachtig. Dus als je zegt Veren, Middelburg, Zierikzee, dat zijn eigenlijk schitterende steden en dan gaat het verleden eigenlijk voor je leven als je daar rondloopt. En ik denk ook dat dat belangrijk is voor de beleving eigenlijk. En later had ik ook een oom, die las ook altijd heel veel. Mijn ome Kees, die las ook altijd heel veel over geschiedenis. En die nam me dan ook wel eens mee in de vakantie, want dat was mijn vakantie. We gingen niet naar het buitenland of zo, maar we gingen logeren. En die nam me wel eens mee naar de Slechte. En dat was toen nog een beginnende boekhandel. En daar kon je eigenlijk best redelijk wat boeken kopen voor een schappelijk prijsje. En zo ben ik eigenlijk een beetje ingerold in die interesse in geschiedenis. En toen dacht ik ook later ook op de middelbare school, nou, misschien moet ik maar geschiedenis gaan studeren, want dat trekt me toch wel heel erg. Dus heb ik de MAVO, HAVO en Atheneum doorlopen en ben ik uiteindelijk geschiedenis gaan studeren in Leiden. Dat was een beetje vreemd, maar dat komt omdat ik daarvoor in Nieuw-Zeeland heb gewoond, korte tijd. En toen ik terugkwam, heeft iemand mij toen ingeschreven in Leiden en toen ben ik daar ook uiteindelijk beland. En daar heb ik mijn studie gedaan, geschiedenis, met heel veel plezier. En toen nog ruim in de tijd, dat kon ook, dus je kon nog keuzevakken doen. Ik heb archeologie gedaan. Maar uiteindelijk ben ik door een vriend een beetje getipt over kinderkampen in Amerika. En die heeft me toen een beetje aanzet gegeven tot interesse om daar eens een keer mee te doen. En daar heb ik eigenlijk op toegehapt. En toen ben ik naar de Verenigde Staten gegaan om daar in dat kinderkamp te werken. Wat achteraf bleek dat het een Armeens kinderkamp was. En dat heeft natuurlijk een beetje... Dat is natuurlijk eigenlijk wel een van de redenen waarom dat we hier zitten. U bent, ik zei het geloof ik al in de intro, u bent recentelijk gepromoveerd aan de Universiteit van Amsterdam. Klopt, ja. Dus u heeft nou de dokterstitel behaald, uw doctoraat succesvol afgerond. Na toch al wel best wat jaren bezig te zijn met dat onderwerp. Ja. Wat is dat onderwerp nou precies en waarom nou precies dat onderwerp? Het onderwerp is dat ik de verbanden eigenlijk zoek tussen Nederland en de vervolgingen van de Armeniërs. Dus vandaar ook een beetje de titel van mijn boek Armeense gruwelen. Dat is iets wat ze toen de tijd hebben eigenlijk gebruikt. Dus daarom heb ik het ook gebruikt voor mijn boek. Ondertitel is de Nederlandse reacties op de vervolgingen van de Armeniërs in het Ottomaanse Rijk tussen 1889 en 1923. Nou, dat heeft een beetje een voorgeschiedenis die eigenlijk begint in dat kinderkamp. In het kinderkamp, dus in de jaren 1985, 1990 ben ik daar naartoe gegaan. Heb ik daar in de zomers gewerkt met heel veel plezier. En ook veel vrienden gemaakt. Maar daar kom je natuurlijk vanzelf eigenlijk op de Armeense geschiedenis natuurlijk. Want het waren Armeense kinderen vanaf de grond. Dat wist u toch voor Nee, dat wist ik niet. Ik dacht eerst dat ik toen na het telefoongesprek dacht ik dat het een Amish-kamp zou zijn. Dus met traditionele kleding, met mooie hoeden op en mooie kapjes op enzovoort. Dus dat was een heel slecht telefoongesprek. Toen nog aan een lijntje natuurlijk. Dus... ik dacht echt dat ik naar Amish ging. Nou, ik kwam in het kamp en het bleek al snel, nee, dat bleek het toch niet Amish te zijn. Waarom niet? Nou, ze hadden geen kapjes op en ze hadden alleen maar zwart haar en donkere ogen. En na verloop van tijd drong het wel door dat ik echt in een Armeens kinderkamp terecht was gekomen. Dus met de nazaten van Armeniërs daar. De kinderen leerden bijvoorbeeld ook een beetje Armeense taal enzovoort. En over de geschiedenis natuurlijk. En ja, daar ben ik natuurlijk geïnteresseerd als het over geschiedenis gaat. Ja. En uiteindelijk kom je daar natuurlijk vanzelf bij de Armeniërs altijd waar ook ter wereld, kom je op 1915 terecht. En dat is ook eigenlijk wat er gebeurde.
ik kwam dat te weten. Ik wist er eigenlijk niet zoveel van, moet ik eerlijk zeggen, hoor, op dat moment. En dat interesseerde me heel erg. En ik heb zelf ook mensen ontmoet nog uiteindelijk in Amerika die dat nog meegemaakt hadden. Dus die waren al op oudere leeftijd. En ik heb enkele mensen gesproken die zelf nog door de woestijn moesten lopen als kind. En die zeg maar hun lotgenoten zeg maar, zagen sterven op de weg richting de woestijn naar Deir ez-Zor. En ja, dat maakte ontiegelijk veel indruk op me. En dan gaat ook geschiedenis voor je leven, omdat je het natuurlijk van iemand zelf hoort die het meegemaakt heeft. Dus dat koppelt dan weer terug naar die originele, ja, het begin van die passie voor geschiedenis, terug naar die, naar die echte oude steden, dan weer terug in Zeeland eigenlijk. Misschien wel een beetje, ja, op die manier dat je het beleeft ook echt meer geschiedenis. En als iemand natuurlijk uit eigen ervaring vertelt, is het toch anders dan dat iemand een algemeen verhaal vertelt over geschiedenis. Dus toen ik terugkwam in Nederland ook, na die periode in die zomerkampen, dat deed ik in de zomer trouwens, en de rest van het jaar was ik gewoon in Nederland aan het studeren. School, ja. Ik moest gewoon studeren. Dus heb ik mijn eindscriptie gedaan op de universiteit, ook over dit onderwerp, maar het was klein en toen een klein beetje onderzoek gedaan in het archief, maar dat was minimaal. Maar ja, er was toen totaal geen interesse in, want niemand had daar toen iets over, want ja, niemand was daarmee bezig. En bovendien, Armenië was toen nog een klein stukje van het grote Sovjetrijk en was gewoon een klein republiekje. Dus men kende het land, Armenië was niet bekend op dat moment. Dus dat was natuurlijk ook al nog een item wat ook nog meespeelde, dat er eigenlijk niet zo heel veel interesse in was. Dus toen ben ik daarna begonnen met mijn onderwijscarrière en ben ik begonnen met lesgeven en kwam toevallig eerst op het Zelderus terecht, waar ik zelf ook op had gezeten. En kwam ik terug nu als docent eigenlijk en daarmee ben ik begonnen. Leuk. En toen heb ik later eigenlijk verschillende projecten ook gedaan. Het bloed gaat toch waar het eigenlijk niet naartoe moet misschien. Maar ik heb uiteindelijk ook verschillende projecten opgezet. Met een buitenlandse school enzovoort. Ik heb, nou, misschien heb je dat wel gehoord. Jules Schelv is ooit naar school toegehaald. Ja. Een overlevende van de Holocaust. Ik heb een project opgezet over genocides, wat ik in de klas doe. En dat toch nog steeds ook draait. Mijn leerjaargenoten we zijn er al te goed bekend mee inderdaad. Ja, dat klopt. Ja. En daar heb ik een prijs voor gekregen. Ik heb toen de prijs ontvangen op de Universiteit van Amsterdam. Uit de handen van Jules Schelvis, die ik daarna ook heb uitgenodigd op onze school. En zo is dat ook de balletje natuurlijk aan het rollen geraakt. Met dat geld heb ik een uitwisselingsproject met Polen opgezet. Wat meer ging over de Holocaust. Ja, maar goed, uiteindelijk van lieverlee, later kreeg ik de kans, want dat is natuurlijk het moeilijke als je echt onderzoek wil gaan doen, dan kost het veel tijd. Je kan tijd is geld, precies. Ja. Je kan niet even een middagje in het archief doen en ik doe mijn onderzoek en dan ben ik klaar. Voor een promotieonderzoek is echt heel veel tijd nodig. Bent u dan minder gaan werken daarvoor ook? Nou, toevallig kwam op een gegeven moment, had ik wel interesse in zaken, maar kwam er een promotiebeurt voor docenten. En heb ik het geluk gehad dat ik een aanvraag daarvoor heb ingediend. Ja. Mensen hebben mij een beetje aangemoedigd daarvoor. Ik zat daar zelf nog niet direct aan te denken. En we gezegd, nou joh, moet je gewoon proberen. En toen heb ik het maar geprobeerd. En wonderwel heb ik ook samen met mijn latere promotor Johannes Houwing ten Kate hebben een aanvraag ingediend bij het NWO. Wat eigenlijk iedereen moet doen. Iedereen die onderzoek doet, ook Philips enzovoort, die moeten dat allemaal bij het NWO doen. En dan zeggen ze, al dan niet krijg je het. Dus je moet eerst veel papierwerk verrichten. En uiteindelijk kom je dan terecht bij het NWO en die zeggen ja, go or no go. Nou, ik heb het geluk gehad, ik werd dat is die eerste jaar toen, er waren ik geloof 500, 600 mensen die het indienden. En wanneer was dat? Dat was in 2012 ja. En er waren er uiteindelijk 30 geloof ik die het gekregen hebben. Zien we daar dan dus eigenlijk ook wel vanuit Nederland rond 2012 een stijgende lijn in interesse tegenover de Armeense genocide? Het was toen wel al een onderwerp wat speelde, ook in de pers. Want toen kregen we natuurlijk een beetje de ophef rond, staat ook in het boek hoor, en het CDA en PvdA waren mensen die het ontkenden. En toen kwam de commotie in de partij van ja, maar dat kan toch eigenlijk niet, je kan toch niet de feiten ontkennen. En toen zijn enkele leden ook inderdaad uit de partij gezet en dat is toen wel heftig in het nieuws gekomen natuurlijk. Dus toen kwam opeens de interesse van ja, maar hey, waar gaat het eigenlijk over? Want de gemiddelde Nederlander wist daar vrij weinig van. Ja, precies. En dat kwam dus dat het tot in begin jaren 90 natuurlijk, tot aan de val van de Sovjet-Unie deel was geweest van de Sovjet-Unie. Ja. Dus daar kwam nu interesse in en dus toen kwam het ook op een lijstje van hey, is dat niet een van de onderwerpen die we dieper moeten gaan
bestuderen enzovoort. Dus dat heeft wel geholpen, denk ik. En ik had natuurlijk de steun wat dat betreft van Johannes Houwing ten Kate. Iemand die bij het NIOD zit, het Nederlands Instituut voor Oorlogsdocumentatie en de Universiteit van Amsterdam, een beetje combineert. Dus dat helpt natuurlijk ook wel. En dus ja, het onderwerp zat een beetje in de lift. Maar goed, daar moet je soms geluk mee hebben. Want had ik natuurlijk al die tijd daarvoor, was het niet, geen interesse in. Nee, precies. Dus uiteindelijk is dat wel misschien wel een beetje beneficieel geweest om dan die beurs uiteindelijk te krijgen. Ja, zeker weten. Maar die beurs die is er gekomen. Ja. Ik zie u nog schrijven in de schriftjes in de bibliotheek. Ja. Tot eigenlijk vorig jaar april. Want toen was er bij de Universiteit van Amsterdam een online tijd die je deed promoveren. Zou je daar wat over kunnen vertellen? Het onderzoek heeft langer geduurd dan ik ook eigenlijk verwachtte. Maar goed, dat had ook verschillende oorzaken wel. Het is natuurlijk, ik heb onderzoek gedaan niet alleen in Nederland. Ik heb natuurlijk in Den Haag en in Utrecht en noem maar op verschillende archieven bezocht. Algemene archieven natuurlijk van Nederland, buitenlandse zaken enzovoort. Maar ook bijvoorbeeld van de Franciscanen, van de missionarissen die daar naartoe geweest zijn. En ik heb ook in het buitenland gezeten, wekenlang gezeten, bijvoorbeeld in National Archives in Londen, in Kew, in Birmingham, Chelmsford, Oxford ben ik ook geweest. Ik heb in Duitsland onderzoek gedaan, in Potsdam, in Berlijn in 2 musea wou ik zeggen, archieven. Ook buitenlandse zaken, Auswärtiges Amt en ook Bundesarchief. Dus ja, dan heb je veel tijd nodig. En dat verschafte natuurlijk die beurs, die verschafte mij in ieder geval 2 dagen op de week om daar tijd in te stoppen. En de vakanties trouwens ook natuurlijk, want de vakanties zat ik dan meestal in het buitenland om dat onderzoek te kunnen volbrengen. Geen vakantie inderdaad. Nee, maar dat geeft ook niet. Dat had ik zelf gewild, dus dat is prima. Inderdaad, ja. En daarna kreeg ik een beetje de hobbel in 2015, dat was natuurlijk 100 jaar geleden. Sommige mensen dachten, ja, dan heb je het wel af, het onderzoek. Ja, dat kon natuurlijk niet, want dan was ik net begonnen eigenlijk met mijn onderzoek. Ja, 3 jaar. Maar ja, dan worden natuurlijk heel veel boeken gepubliceerd. En die moet je wel meenemen in je onderzoek, want je moet natuurlijk ook de laatste stand van zaken moet je meenemen. Dus toen heb ik minimaal 100 boeken extra moeten lezen. Buiten alle boeken die ik al sowieso moest lezen en alle archiefstukken. Maar die moet je allemaal meenemen, want je moet alles wat er gepubliceerd is, moet je meenemen. Dus die hobbel heb ik een beetje mee moeten nemen en uiteindelijk ook weten af te ronden. En daarnaast is natuurlijk ook nog een extra tijd die gezeten heeft in het publiceren van een boek. Dat zijn natuurlijk 2 verschillende dingen. Je hebt natuurlijk het proefschrift. En dat maak je zelf uiteindelijk op je computer. Maar ja, een boek maken is natuurlijk nog vers 2. En dat heb ik eigenlijk tegelijkertijd gedaan. Toen kwam uiteindelijk inderdaad de promotie. Jammer genoeg was dat digitaal. Dat vond ik wel jammer. Ja, het was coronatijd, dus daar konden we niet omheen. Het was een beetje raar. Ik zat thuis met mijn vrouw naast me en dat was mijn promotie. Ja. En ik zat te kijken naar het scherm met 8 andere mensen. En die vuurden allerlei vragen op mij af en daar moest ik maar op antwoorden. Nou, gelukkig heb ik dat redelijk weten te doorstaan en ben ik uiteindelijk gepromoveerd, maar het was een beetje een raar... Ja, dan doe je die laptop dicht van oké, goed. Dat was het eigenlijk een beetje... De 9 jaar inderdaad is nou afgesloten inderdaad. Ja, dat was heel raar iets. Even die computer uit te zetten en nou oké, dit was hem dan. En je hoopt dan op wat meer. Later heb ik gelukkig nog een hersteloperatie een beetje gekregen, dat ik in, oktober uiteindelijk nog met 4 andere mensen uiteindelijk mijn bul officieel wel mocht ontvangen in de Agnietenkapel in Amsterdam. Ja, dus dat was heel mooi en dat was een soort, hoe moet ik het zeggen, toch wel een mooie afsluiting. Kerst op de taart, inderdaad, ja. Ik zat voorheen even met u en uw vrouw te praten. U bent nog eens een keer uitgenodigd bij het uitzwaaien van een politicus, klopt dat? Ja, ik krijg wel eens uitnodiging. Ik heb goede banden ook met de Armeense gemeenschap. Niet uitsluitend hoor, maar ze kennen mij natuurlijk. Ze weten dat ik geïnteresseerd ben in het onderwerp. En soms krijg ik leuke uitnodigingen. Nu straks ook weer trouwens, 24 april, ben ik door de Armeense kerk in Amsterdam uitgenodigd om iets te zeggen over de nationale herdenking. Nationale herdenking, internationaal trouwens ook hoor. Overal ter wereld is 24 april herdenkingsdag. Daarom ben ik ook gepromoveerd op de 23e. Zo dicht mogelijk vrijdag 23e als dat kon. Bij die dag inderdaad, ja. Want de 24e, dat is natuurlijk de herdenking. En toen Joël voor de winter afscheid nam als politicus voor de ChristenUnie, kreeg hij ook een heel net afscheid van de Armeense gemeenschap, waar hij heel erg zijn best voor had gedaan, om ook inderdaad erkenning te krijgen enzovoort. En toen ben ik ook uitgenodigd en dat was heel leuk, met zang en dans en lekkere hapjes. Dus dat was echt prachtig georganiseerd. En ja, dat is dan ook wel een genot als je ook uitgenodigd wordt en dat het echt wel gewaardeerd wordt, dat je natuurlijk ook je aandeel hebt geleverd in de strijd voor erkenning van de Armeense genocide. Dus dat wordt wel gewaardeerd.
Ja. Een vraag uit interesse. Livius schreef ooit 9000 pagina's over de geschiedenis van Rome. Hoeveel pagina's denkt u dat u gelezen hebt voor het schrijven van uiteindelijk dit proefschrift ook uit te geven in een boek dat hier vooraan staat? Nee, ik denk minimaal een 10-voud. Echt gewoon een pagina gelezen. Echt veel meer. Echt ontiegelijk veel moeten lezen. Omdat natuurlijk, kijk, het boek gaat natuurlijk, je zou zeggen, nou oké, het gaat over de Armeense gruwelen. Maar ja, het gaat natuurlijk ook, het is door de Nederlandse ogen bekeken. Hè? Ja, dus ik heb natuurlijk met verschillende onderwerpen te maken. Ik moet natuurlijk ook iets over Nederlandse geschiedenis natuurlijk vertellen. Ja. Wij waren natuurlijk tijdens de Eerste Wereldoorlog neutraal. Dus dan moet je iets over neutraliteit vertellen. En ik moet natuurlijk vertellen, daar moet je ook veel kennis van hebben, van wat is er nu gebeurd tijdens die Armeense gruwelen. Wat betekent dat precies? En dan zie je ook dat er natuurlijk meer gebeurd is dan alleen die genocide, maar dat daarvoor natuurlijk ook al verschillende moordpartijen zijn geweest in de eerdere periode. En ja, daar moet je dus ook kennis van hebben. Dus je moet ontzettend veel kennis van zaken hebben voordat je uiteindelijk kan beginnen aan zo'n boek. En daarnaast doe je natuurlijk en archiefonderzoek en je doet natuurlijk literatuuronderzoek. Dus je doet eigenlijk die twee dingen eigenlijk samen. Ja, precies. Ja, nou ja, inderdaad. En zo kwam dan dus dat boek, ik geloof zelfs op de dag van uw promoveren, uit dat mensen het kunnen kopen. Is het nou voor de leek gewoon, is het een boek waar men in begint en waar men uiteindelijk slimmer uitkomt, om het maar zo te zeggen? Is het makkelijk tenminste te volgen voor mensen die niet per definitie een grote achtergrondinformatie hebben? Nou, ik kan er iets over zeggen dat bijvoorbeeld mijn uitgever heeft gezegd. Ik was zelf verrast, want hij was eigenlijk de tweede volgens mij. Ik had helemaal in het begin een keer een uitgever gepolst, maar dat liep toen een beetje spak, omdat ik ook nog niet ver genoeg was. En hij was eigenlijk de eerste die ik toen toegestuurd heeft. En hij heeft die direct gezegd, nou, het leest als een trein. Het is prima leesbaar. Zeker voor een geschiedenisboek over zo'n moeilijk onderwerp is het te doen. Mijn vrouw heeft bijvoorbeeld ook het boek meerdere malen doorgelezen en geholpen met het redigeren ervan. Ik denk dat als je geïnteresseerd bent in het onderwerp, dat het goed leesbaar is. Maar het is natuurlijk wel een pittig onderwerp. Kijk, het is niet een 3-sterren romannetje waar je even snel doorheen gaat of zo. Dat is het echt niet. Nee, maar precies. Ik denk als je echt zegt, nou, ik wil meer te weten komen over Nederland en de Armeense genocide bijvoorbeeld. Nou, dat je echt wel dingen leest die je echt daarvoor niet kon weten, omdat ze ook nog niet bekend waren. Nee. En zo staan er allerlei bijzondere feiten in en bijzonderheden over de Nederlandse geschiedenis. En zeker in het opzicht welk verband ze hebben gehad met die Armeniërs in het Ottomaanse Rijk. Die zich onderscheiden door godsdienst en hun achtergrond, hun schrift, hun kerk enzovoort. Dus het is een aparte groep geweest natuurlijk. Ja, precies. Dus dat, nou, in principe is dus eigenlijk gewoon, ik sprak ooit er was toevallig met een van uw collega's, mijn docent Latijn, die zegt van ik ga op vakantie naar Spanje. Het staat nog steeds op mijn bucketlist om te lezen, zei ze. Maar het is nou niet echt, het is natuurlijk een onderwerp. Het is niet echt vakantieliteratuur voor op het strand, om het zo maar te zeggen. Het is echt een onderwerp waar je echt wel eventjes voor moet gaan zitten om daar op te gaan lezen en dat ook een beetje te verwerken natuurlijk. Het is in principe taaie kost, maar ik denk wel gebracht in een manier die mensen toch gewoon, die niet zonder inderdaad die hele grote database en informatie achter zich kunnen begrijpen. En dat is wel mooi. Ik heb geprobeerd iedereen neer te zetten op een menselijke manier. Bijvoorbeeld de koningin Wilhelmina. Kijk, ik heb geprobeerd een beetje te schetsen zoals ze was. Een beetje een driftig type bijvoorbeeld, die ook wel moeite had om zich aan alle voorschriften te houden aan het hof. Ze was al heel jong, moest ze uiteindelijk in het gareel gebracht worden. Ze moest als ze naar het strand ging zelfs handschoentjes aandoen enzovoort. Vriendinnetjes moesten bijvoorbeeld zeggen mevrouw tegen haar. Moet je je voorstellen, dat zijn kinderen van 8 of 10 jaar. En dat moesten ze tegen elkaar zeggen. Nou ja, dat is natuurlijk heel raar natuurlijk. Dus op die manier probeer ik zeg maar wel een menselijk beeld van haar te schetsen. En daardoor is het ook zeg maar meer begrijpelijk. Wat ik eigenlijk ook in de klas doe. Ik vertel verhalen over mensen en dan kun je het ook beter begrijpen als je het daaraan ophangt. En dat is eigenlijk steeds wat ik doe. En dat zie je bijvoorbeeld ook aan de cover van het boek. Als je kijkt naar bijvoorbeeld de tekeningen, dat is eigenlijk wel een mooie aanleiding, denk ik. Kijk, als je deze prent ziet, die ik uit het Lepsius archief heb gehaald, dan kun je eigenlijk zien dat deze prent natuurlijk gemaakt is door een Nederlander. Louis Raamakers, eigenlijk de beroemdste
spotprenttekenaar van de Eerste Wereldoorlog. En die heeft ook een affiche gemaakt in 1916 om hulp te vragen voor de Armeniërs. Ja, dit is toevallig een foto van in principe een heel klein speldje. Ontzettend klein speldje. En dat is eigenlijk de voorloper van de Giro 555, om maar zo te zeggen. In Engeland dan ook vooral, om geld in te zamelen voor toen al de toestand. Armeense slachtoffers van, eigenlijk. En je ziet het eigenlijk een beetje aan de Oekraïne. afbeelding inderdaad. Dat de mensen toen ook inderdaad niet wisten waar ze het moesten zoeken. En je ziet ook op de achtergrond ook inderdaad de ruïnes en de toestanden waar ze mee zaten. Al werden ze toen richting de woestijn gestuurd. En hebben we nu in de Oekraïne natuurlijk met een andere situatie te maken. Maar desalniettemin dodelijk gevaarlijk. Ja. Omdat Nederland neutraal was in die periode, denkt dan, kijk, dat dingetje, dat kwam natuurlijk uit Engeland. Denkt u dat men in Engeland meer op de hoogte was en meer geïnteresseerd was en dat men in Nederland misschien meer opzij keek van de conflicten in Armenië? Nee, want dat is juist wat ik onderzocht heb. Kijk, we hebben natuurlijk te maken met missionarissen die daar bijvoorbeeld geweest zijn. Die hebben erover geschreven. We hadden natuurlijk politici daar. We hadden een gezant, geen ambassadeur, want we waren maar een klein land. Dus we hadden wel een grote koloniën natuurlijk, Indonesië, noem maar op. Maar we waren in principe een klein landje, dus we hadden een gezant, we hadden consulaten ook op verschillende plaatsen. En ook die mensen hebben natuurlijk opgeschreven wat ze gezien hebben. Ik moet wel zeggen, alles was in het Frans opgesteld. Dus dat moet je wel allemaal lezen in het Frans natuurlijk. Hè? Dus dat is een beetje vreemd voor ons. Kijk, wat nu het Engels is, was toen eigenlijk het Frans. En als je nog verder terug gaat, het Latijn. Maar in die tijd alles Frans. Dus alle brieven, ook van de Nederlandse gezant, zijn allemaal in het Frans opgesteld. En die hebben ook eindeloos moeten lezen in handschriften. Spreekt u vloeiend Frans? Nee, maar ik ben wel beter erin geworden. Ik had wel redelijk... Maar kon je dat zelf ontcijferen of moest dat ook weer naar iemand anders toe worden gestuurd? Nee, dat heb ik zelf gedaan. Ja. Wel met het Armeens is het wel moeilijker. Dat is natuurlijk wel een apart hoofdstuk. En daar heb ik gelukkig de steun van gekregen van een Armeense mevrouw uit Genève. Ja? Die heeft mij ontzettend goed geholpen met Armeense bijna hele boeken te vertalen. Daar ben ik ze ook enorm dankbaar voor. Mevrouw Setian. En ik kende ze niet. Dus dat was heel bijzonder. Die ik via een contact via New York heb gevraagd om iemand die me kon helpen met het vertalen van het Armeens. Wat natuurlijk een hele moeilijke taal is. Kijk, hier zie je bijvoorbeeld een titel van een boek. Nou ja, het is denk ik voor de meeste mensen... een ander schrift inderdaad. Het is een ander schrift, dus er is ontzettend moeilijk iets van te maken. En zij heeft mij ontzettend geholpen door die Armeense teksten goed te vertalen in goed Engels. En daarmee kon ik ze ook gebruiken natuurlijk. Ja. En ja goed, je moet alle talen trouwens kennen. Je moet ook Duits goed kennen, want anders dan komt het niet. En ik heb zelfs stukjes Turks en Russisch nog moeten laten vertalen. Dus, en dat is allemaal nodig om uiteindelijk daartoe te komen met je onderzoek. Dus het kost veel tijd. Staan er nou ideeën nog op de plank om dit boek te vertalen nog naar andere talen als Nederlands? Ja, ik ben achter de schermen een beetje bezig om dat boek ook te laten vertalen in het Engels. Want dan heb je natuurlijk meer toegang tot een breder publiek natuurlijk. Maar het is natuurlijk nogal een klus, want ja, dit is klein gedrukt. Het staat op 500 bladzijden. Zou je het op grotere lettertype gebruiken, dan zit je al snel op 700 bladzijden. Dat natuurlijk ontzettend een grote klus is voor een vertaler ook, alleen al. En je moet het ook netjes vertalen, want ik heb natuurlijk veel quotes gebruikt in het Engels, Frans, Duits, noem maar op. En dan moet je weer gaan hertalen eigenlijk, want dat is best moeilijk om het dan heel netjes in het Engels en natuurlijk ook een beetje achtergrondkennis over het onderwerp, om het correct te kunnen vertalen, inderdaad. Zeker weten, ja. Is wel nodig. De Armeense genocide. Ik denk niet dat het voor veel van onze kijkers gesneden koek is. Als je nou 5 minuten zou krijgen om de Armeense genocide beknopt uit te leggen. U heeft bijvoorbeeld al een voorbeeld verteld van een familie. Zou je dat misschien kunnen doen? Ja. Heel in het kort, er is een beroemde familie, die komt uit een kleine stad in het midden van het Ottomaanse Rijk. Daar woonden Armeniërs, maar ook Turken, Koerden, Lazen, noem maar op enzovoorts, Assyriërs. Gemengd gezelschap, zullen we maar zeggen. Maar in dat gebied woonden ook 5 broers en dat waren fabrikanten. Hun vader was begonnen met een zijdefabriek en is daar bekend door geworden. Daarom heette ze eerst Ipekjan, dat betekent zijdefabrikanten. Maar later kregen ze een grote fabriek die ze zelf runden eigenlijk als 5 broers. En daardoor kregen ze de naam Fabricatorian, omdat fabricator stond op de stof, op de zijdestof. En die 5 broers... ik heb er hier een plaatje van meegenomen. Die 5 broers die waren eigenlijk beroemd.
Want iedereen kende ze. Ze kregen prijzen voor dat ze enorm goede zijde produceerden. En die familie is eigenlijk heel bekend geworden. Omdat ze ook 5 schitterende woningen hadden in hun woonplaats. Die ze naast elkaar hadden laten bouwen. Er zijn ook wel verschillende foto's van bekend. Ja. En ik heb er zelfs een luchtfotootje van. Zullen we er even naar kijken dan? Dat kan. Hier zie je een mooie foto. Echt ook een tijdsbeeld. Want je ziet natuurlijk de fietsen op de voorgrond. Toen uniek eigenlijk voor die periode. En je ziet natuurlijk de 5 geschakelde woningen die er zijn. Schitterend document voor die periode. En het laat natuurlijk zien de welvaart van die 5 broers. Nou, wat is er gebeurd? Uiteindelijk die broers zijn net zoals de rest van de Armeense bevolking, kregen de aankondiging: jullie moeten direct vertrekken, jullie worden gedeporteerd. En ze moesten richting de Syrische woestijn gaan lopen. Die 5 broers waren niet echt heel voorbereid, want ja, ze waren natuurlijk bezig met hun zaak. Ze waren zij aan het produceren, ze waren niet bezig met de oorlog op dat moment, want dat was niet hun zaak. Ja. Dus uiteindelijk zijn ze weggevoerd en de 5 broers zijn allemaal vermoord. Enkele hebben het overleefd. Van die hele grote familie. Van die hele grote, uitgebreide familie. Van, denk maar even 50 mensen minimaal. Zijn er een stuk of 2, 3 die het overleefd hebben. Dat weten we uit de Duitse archieven. Dat heb ik ook onderzocht. En dan zie ik inderdaad op de namen staan fabricatorian die het overleefd hebben. Uiteindelijk heb ik met de nazaten daarvan gesproken in Yerevan. De hoofdstad van Armenië. En die hebben mij ook deze foto's laten zien. En vandaar dat dit beeld ook dat heb ik van hun gekregen eigenlijk. Staan ze eruit nog, de huizen? Nou, ze hebben er heel lang gestaan. Dat is ook een aparte geschiedenis. De huizen hebben tot daarna, allereerst toen zij weggevoerd werden en uiteindelijk later vermoord werden, heeft direct de gouverneur van het gebied, die heeft de huizen ingepikt. Beetje schofterige zaken inderdaad. Ja, maar dat is eigenlijk in het algemeen gebeurd in Turkije natuurlijk. Ja. Ze hebben alle bezittingen van de Armeniërs, daar is nooit 1 cent voor betaald. Alle Armeniërs zijn verdwenen, meer dan 1 miljoen mensen, 1,5 miljoen mensen zijn vermoord. Alle bezittingen zijn overgenomen, de grond, de landerijen, de wijngaarden, de boomgaarden, alles is overgenomen en de mensen hebben 0 daarop. Ook deze broers, die in feite stinkend rijk waren, hebben daar 0 centjes voor teruggekregen. En ook later. Dus dat is ook een beetje triest. Hè? Later is er ook nog een politiebureau van gemaakt enzovoort. En ze hebben er heel lang gestaan tot in de jaren 60 schijnbaar. Die woningen. Dus dat had toch echt ook wel kwaliteit, kon je wel zien, dat ze heel lang bestaan hebben. Nu zelfs pikken Turkse historici dat op, van ja, maar dat is toch wel een beetje apart eigenlijk dat eigenlijk zo lang bestaan heeft. Ze zoomen niet zo snel in op de geschiedenis van die mensen, maar ze snappen wel, oké, maar dat zijn toch wel eigenlijk bijzondere gebouwen geweest. Ja. Maar die betitelen ze heel anders. Dus dit verhaal legt dus eigenlijk min of meer het lot af van wat er nou eigenlijk gebeurd is in die paar jaar dan. Heel in het kort kun je zeggen, is het eigenlijk een voorbeeld van 1 familie. Maar je ziet ook uiteindelijk, het resultaat is bijna identiek. Dat 3/4 van de bevolking uiteindelijk uitgemoord wordt. Dat er wel enkele overlevenden zijn. En dat is eigenlijk net zoals nu mensen vluchten uit de Oekraïne. Zijn er toen ook mensen gevlucht, die zijn naar omringende landen. Daar heb ik ook wel archiefonderzoek naar gedaan. In Griekenland, in Roemenië. Sommigen zijn naar het zuiden gevlucht. En die zijn gered door bijvoorbeeld Koerden of door Arabieren. En dat ze daar nog konden schuilen, onder de andere naam natuurlijk. En die hebben het op die manier overleefd. Maar dat getal van 3/4, dat klopt eigenlijk wel ijzingwekkend, klopt dat aardig als je de statistieken erop nahoudt. En zo heeft bijvoorbeeld ook een bisschop uit Cilicië, heeft ook inderdaad zijn aantallen van de katholieken die bijvoorbeeld in het Armeense Rijk woonden, die komt ook precies op 3/4 terecht. Want die ging tellen voor de genocide en na de genocide en uiteindelijk kwam die precies op 3/4 van de Armeniërs waren verdwenen. Dus hij had eigenlijk eerst, ik zal maar zeggen, ruim 100.000 volgelingen in het Ottomaanse Rijk van katholieken, katholieke Armeniërs. En na afloop waren er nog 30.000 over. Ja. Dus zo moet je het ongeveer zien, een kleine 30.000 trouwens. Maar dat is ongeveer de verhoudingen waar je eigenlijk over praat. En wat je nu natuurlijk ziet, dat is de afloop uiteindelijk van de genocide, is natuurlijk dat ze overal ter wereld terecht zijn gekomen. Er zitten Armeniërs in Uruguay. De diaspora, zelfs met de Joden, precies inderdaad. In Canada, in Australië, ze zitten overal. En wat ik zelf het bijzonder, en daar zal ik een beetje mee afsluiten, is een brief. En waar ik een heel klein stukje nog van voorlezen, als dat mag. Ja, wat is een brief van een meisje dat ik gevonden heb in het archief. En dat vond ik zelf wel heel emotioneel, omdat het, Heeft u het overleefd? Dat durf ik niet te zeggen. Dit is later opgeschreven door een missionarische zendelinge van de Morgenland-zending. En zij heeft het levensverhaal opgeschreven van een meisje.
Meisje was 15 toen de genocide. Ze is geboren in 1900 in Aintab, in een plaats. En zij beschreef bijvoorbeeld hoe dat eraan toe ging. Tijdens de genocide. En dan schrijft ze bijvoorbeeld op weg naar Deir ez-Zor. Deir ez-Zor is in de Syrische woestijn, waar heel veel Armeniërs terechtkwamen en eigenlijk doodgingen van de honger. Ze lieten ze verpieteren of werden vermoord. Ja. Dus dat was een hele kwalijke plaats. Ze zeggen wel eens het Auschwitz van de Armeniërs. Zo zou je het kunnen uitleggen. Het zijn maar een paar woorden. Maar wat betekent het? Deir ez-Zor, een groot kerkhof, waar men de levenden begroef. Deir ez-Zor, een vervloekt oord, waar men een volk van honger liet sterven. Deir ez-Zor, de hel op aarde, waar het kwaad zijn grootste macht ontvouwde. Waar het menselijk hart in al zijn slechtheid liet zien, waartoe het in staat was. Dus uiteindelijk, wat zegt ze uiteindelijk? Ze beschrijft eigenlijk, vind ik, in perfecte woorden. Dat weet ze niet op dat moment, maar eigenlijk beschrijft ze wat een genocide is. De mens in al zijn slechtheid. Slechter kan niet. Nou, het genocide is het ergste wat we hebben. En wat er op deze aarde zich toen heeft laten zien. En vandaar dat er ook boven stond uiteindelijk gebroken levens. Ja, dat stond boven het stukje, dat vond ik zelf wel ontroerend. Nogmaals, dit is gewoon een A4'tje wat er lag in het archief. Niemand keek ernaar, niemand was erin geïnteresseerd. Maar ik vond het zelf wel een emotioneel verhaal. En ja, dat zegt het eigenlijk allemaal wel. En ik denk dat dat ook een beetje de geschiedenis vormt van het boek wat ik geschreven heb. Dat het uiteindelijk natuurlijk om mensen gaat. En ik denk, als je dat altijd benadrukt, het mens in de geschiedenis, dat het dan altijd wel interessant blijft. En dat het niet alleen om getallen gaat, maar natuurlijk vooral om persoonlijk verhaal ook uiteindelijk. Zullen we daar mee afsluiten dan? Ik vind het zelf een mooie afsluiting. Ja. Bedankt. Ja, in ieder geval. Nou, dat was dan weer een extreem interessante aflevering. In ieder geval voor mij dan. En ik geloof ook wel voor de kijkers van Scheldemonder. Dit boek is te koop bij verschillende boekhandels. En het is zeker een aanrader om te lezen. Het staat in ieder geval nog op mijn bucketlist van boeken die ik in ieder geval nog wil lezen. Hartstikke bedankt. Graag gedaan, bedankt. Proost. Ja. Proost.